ik eindelijk weer kan zien. Ik zit nu en we hebben een nieuwe dik. Ik zal hem even snel letten. Zijn we de nieuwe dik zeggen? Ik dacht de nieuwe dik, dus misschien wel asfalteerd. Maar nee, dat is net het geval. Ik zal haast even vertellen, want dan is het filmpje net zo duur. De volgende stap. Ik ben op het busstation. En dit is waarschijnlijk de buswerking in. Heel bijzonder volgens mij. Want je zit eruit of valt hij als het akkoord. Maar ik zie een verhaal die de voorkant even zien letten. Dit is de bus die ik neem. Mijn eerste lokale bus. Drummer kreeg verteld dat hij voortgaat dat hij vol is. Dus ik ben bang dat het nog even door kan. Aangezien er nou 4 mensen niet zitten. Maar ik heb mijn kofferdel zetten, dus ik denk dat ik aan zitten kan. Ik zit inmiddels voor in de bus. En ik hoef toch net te wachten tot het vol die het vol wordt. Ik ga de bus hellen, of tenminste ik ga het hellen naar Koemta. En nu zo is de bus voor dat het voor te rinnen is. Dus ik ga rinden naar het treinstation in Koemta. En dan is het wachten tot de trein komt. Dus volgens mij heb ik het mooi op tijd. Ik ben op het treinstation mooi op tijd, want het is 4 uur. En ik heb even vregen. En volgens deze man hier komt hij wel gewoon om 6 uur. Dus maar goed dat ik toch op tijd ben, want anders dan hier een keer zo'n wachturen wist volgens de meldingen die ik krijg van de trein zelf. Dus ik heb nog steeds zoiets van eerst misschien naar Leeuwen, maar we gaan uit voor 6 uur. En ik moet goed naar de nummer zien. Ik weet niet of je dat ziet op de camera. Ik denk het net, misschien hier. Nee. Nou, er staan nummers boven. Het is echt een hele lange platform hier en die kant op ik. En bij nummer Santjen, daar moet ik erin stappen, want daar stopt mijn wagon dus precies. Dus ik heb een zitplak ongeveer gekregen en een wagon. Ja, en hopelijk stap ik in de goeie op het goede plak. Zodat ik mijn eigen plakje heb. En dan ben ik heel benieuwd wie er bij mij in het wagonnetje zitten en welke 4 mensen er omheen zitten. Dat is nog een dingetje wat ik een beetje net spannend vind, maar wel heel nieuwsgierig naar ben. En dan heeft vooral goed mijn bed zit. Nou, het goed is, komt het gewoon gauw. Ik stond alleen gewoon de andere kant, want ik heb vregen dus met een platform. En nu komt het gewoon en nu wordt er dus zijn, ik komt op platform 2. Dus je springt er naar beneden. Ik zei, wat moet ik hier heen? Dus je ziet hoe diep het is. Je springt er naar beneden en dan schouw je met al het spul hoe verschillende rails zijn. Dat ken je al hier. En hier hebben we dus geen opstap. Dus hier is de rails. Dus ik denk dat ik er wat afstand neem voor die trein komt. En dan hoop ik dat ik in de goede stap. Het is ondertussen een yellow letter. Of iets meer dan yellow letter. Dus in ieder geval beter dan 12 uur vertraging. Als ik direct mijn plakje heb, dan jou ook mijn deel. Het is even spannend, maar ik wil heel leuk. Even nieuwe dingen beleven en ze zijn al hartstikke aardig en lief. Alleen het is soms dat je een antwoord krijgt, net altijd het juiste antwoord. Daar kom ik achter, dus dat maakt het nu wel lastig om te zien van wie kan ik wel vertrouwen. Want ze meer en dat ze het wel weten. Nou ja, ik zal zien dat ik de trein pak. En nou zien dat ik M2 zeg. Moet ik dit zingen? Een heel soort niet kappen die naar buiten zeggen en die blonde dames zeggen. Maar second class, geen idee. AC2, oké. AC2. Ik ben in de trein.
En het is even wat drukker dan ik verwacht hier. Ik zie hem haast nu mooi in een filmpje. Er zijn al je jongeren. We zitten bovenop elkaar. En ik ben volgens mij een enige witte. Het zit overal nergens. Daar. Het zit helemaal vol. En er zitten dus 8 mensen in een heel lied hockey. Boven onder. En daarboven, daar is mijn slierplakje. Daar ergens. En ik kan net niet sliepen. Omdat degene die dus onder mij loopt, die loopt al. Dus hier ben ik al bij van maken. Om het even... hoe kan ik het zeggen? Nou ja, ik ben draaien boven elkaar. Dus het is vol en gezellig. En ik hoop dat het Joeneke stil wordt. Maar het is wel aardig. Maar ik kan dus net zitten, ik moet het lezen. Dit is wel even wat oorzaak. Dus de trein in India. We werden net iets meer bed op maken waar. Ik zit hier op mijn bed. En ik kreeg een pakket zien hangen. Dit is mijn nieuwe bedgoed. Want degene die hier volle loon heeft, dat bed speelt uit nog. Dus dat maak ik zelf even afhelling. En dan mag ik zelf mijn bed opmaken. En dat doe ik dus gewoon al een keer vol zit. En op mijn bed zit, no clue. Maar ik vind het dus. En voor de rest, ik ben tegen jaloers op een oerk in de trein. En ik heb een heel soort willen met deze vrouw. Ze zijn super lief en super geïnteresseerd in al mijn verhaal, wie ik ben en wat ik doe. Dus ja, heel leuk. Leef. Voor een aardig idee ik even, ik zit hier dus in het plafond hoor. Hoeveel mensen hier beneden mij zitten? Er zijn er 4 en daar zitten er nog eens 4 op een rijtje, daar en daar en daar. Het is bomvol hier in de trein. Wat gevoel, even in Champlin, wat heel luxe is de wc. En de geur is net te hard. Nou ja, hier is dus, dit is gewoon buiten. En het waait het. Dit krijg ik kwalroosje. Ik vreeg me als ik hier ooit een keer rust krijg vannacht. Wat een belevenis hier hè, in deze trein. Gekke boel hier. Super cool. Dat doe ik helemaal. Werk. Hey! Wat een liedje. Ze roppen en ze razen. Hier naar dronken. Het is alweer stomdronken. Alsof er constant een noodgeval is. Raar het zielkoor. Oh, en nou is het even 12 seconden. Perilla Rajate Rajakumari Adirilla Rajate Rajakumara Arorum Kanadin Yarigivaramu Arigil Nyan Vannarin Endudarum Ni Mari Villugalale Mari Maliga Pariyum Nyan Malayega Malayilure Ninne Kondu Pogum. Het is iets zo saai en de dikste chaos. Weet je er al opkomen. Het is toch verschrikkelijk. Volle zee achterin, hè? Het is nou een stuk rustiger, want de jeugd is uitstapt. Dus misschien is het in een oortrein voor altijd zo. Als nou en wie dit extreem, omdat er zoveel jeugd is hier, maar ik weet het niet. Dit is weer mijn enige en eerste ervaring. De afterparty.
Zo gaat het dus. De deur stiet gewoon open. Dus ik kan de zak springen. En aan de andere kant ik ben er bijna. Het ging een pittig beginnetje. Maar ik heb me de kalm onderhouden. En nu ben ik blij dat ik de gast ben. Ik ben er. 14 uur verder morgen trein. En ik denk totaal haast 20. Maar ik ben in Koetsie. En nou zit ik Koetsie in. En Sjen waar ik sliep niet vannacht. Ik heb deze keer niks boekt. Dus het is mijn huisbetiet, dus ik ga tijd af. Dus ik dit is een keer wel even om gewoon rond erin en te zien waar ik wil. Het binnen oeralmeesken. Het binnen oeralmeesken. Het droms de oeral nergens heen. En waar ging ik heen? Geen idee. Het zweet inmiddels aardig op het gebied. En mijn plan blijkt lastiger dan ik dacht. Ten eerste, hij heeft geen idee dat er een kamer beschikbaar is, want ze wachten tot iedereen uitgecheckt is. Dus ik online zie dat er wel rond is, maar ik leer dat hij zit dus net in het systeem. En ten tweede, als ik vrij hier van kan ik mijn bagage hier laten, als ik een week rondreis zie, no. Big problem, too much problem. Ik denk waarom? Hier zei ja, als de politie binnenkomt, dan komen we er net bij en dan weten we net van wie het is. Dan hoor ze too much problem. Kleine moeite die ik op mij, zetten mijn hoekje deel, maar ik ben een beetje benauwd ergens van. Dus ik zie je verder. En je ziet het misschien net, maar het viel dus 50 graden. Mooi, mijn lange broek en mouwen orenhemdje. Want ja, ik moet net heel naakje rondrennen, maar het zwetst niet op het gebied. En we zijn weer bij start. Ik ben weer bij het station. Ondertussen ben ik op, ik nog een toektoek die mij beloofde, ik breng die nog een kamer. Dus maar 1200 roepia. En dan kerst ik die bagage litten, dus hij brengt me daar. Ik kom binnen. En hij hoefde alleen nog hem te betalen dat hij mij daar bracht. En ik bestel, maar ik kom op weer Indiërs en iemand zei, hij belooft me al dat hij wel een kamer heeft. Maar ineens komt er Indiërs binnen, oh wacht eens mevrouw. En ik broer een kanscoat en de Indiërs ben eerst. En ineens praat hij even met hun en hij zei, nee ik heb geen kamer meer. Ik denk, hè, die moment wel, dan ineens net meer. Hij brengt me naar een oorplak. Daar wordt vregen. Maar die vregen is te volle. Dus ik denk, ik ben een oude kleer mooi. En nu zie ik dat ze weer rondkomen en nu komt er wel iemand bij mij te praten. Maar ik doe lekker mijn eigen ding. Ik ben er een beetje kleer mooi. Het houdt wat in. Ze hebben nou z'n vier deze. Ik heb uitlegd wat mijn plan is. Ik wil net eerder als een kamer voor 1000. Ik wil vlak bij het station en ik wil een plak waar ik mijn bagage lid ken. Moeilijker is het net. En hij beloofde me dat hij een plakje vindt voor mij. Dus hij brengt me hier naar in de toektoek een Nijman. En ik zei, en als dit het net is, dan ren ik wel en dan doe ik lekker mijn eigen ding. Ik heb een beetje meer ervan. Want ik wil me een beetje opletten dat zij alles van me doen. Dan moet ik ze ervan betalen en dat hoeft helemaal niet, want ik kan gewoon mijn eigen ding doen. Maar ze, nou ja, forceren me een beetje dat ik het hem maar oorletten moet. Maar het leven zoals Jen, hij vreegt het even van mij. En hopelijk kan ik de goud Delia in ieder geval voor mijn bagage. Oh, want het is heet. Het is heet. En het is zwieren als mooi en ik wil een frisse douche hebben. Ik viel me zwitterig en plakkerig en ik heb nog geen ontbijtje. Want nou ja, ik heb van de morgen, dus ik in de trein wekken waar, heb ik nog een pannenkoek voor je erop eten, want dat is in ieder geval net pittig. Dus zo overleef ik wat, maar even fris en lekker zitten. Zo fijn werden. Oeh, hey. Dit viel opluchten. Ik heb mijn regentas en ik heb een extra tas en mijn gurtenkoffer is fut. En ik ben vrij. Ik zal eerst even een ding van Just erop fretten. En nou de wrap met falafel en patat en alles erin. Maar het kan een beetje reet schelen. Ik ben blij dat ik klip bij de toektoeks. Ik zie gewoon het busstation op en ik wil mijn eigen gang in. En dan duurt het maar wat langer. Maar dan doe ik wat ik wil en dan viel ik me net
Of jij, want die beste man die mocht me zo graag, die wil me overal nergens opbrengen. Ik zei, ik vond het prima. Dus mijn koffer is voetzie. Ik heb aardig aan het skiften geweest. Ik heb 2 kwarte broeken mooi. Een paar shirtjes, geen idee nog wel lang vet bleef. Maar voor nu vind ik het wel prima. Ik heb toch wel mijn laptop maar naar hem, want ik denk dat ik dit al uitwerken wil, nood het nog vers in mijn geheugen zit. En net pas 2 weken later, want dan is het net wel leuk. Dus ik zal mijn verse oude wrap opfretten. En het bus op Siki en dan waarschijnlijk in een hele hitte bus. Ga ik naar Fort Koetsie. En dat is het strand en de plek waar al de backpackers binnen wets me 100.000 keer in sturen willen. Maar ik wil graag eerst mijn speelpiet. Dus, puntje bepeeltje, binnen we 3 uur verder en ik ben op hetzelfde plek. Maar nu zonder bagage. Soms is de reis geen wat pittig, maar ik ga er wel al in. Want ik heb het vaak hoor wat ik moet. Ik ben in Fort Koetsie en ik dacht ik ging gewoon roeren in de vregen. Ik ben vast goed keperkemers, maar ik heb me nog. Dus ik ga een kamer voor zo'n 100 en toen bood ik 600. Ik dacht, dit doen we het werketjes aan. En dus ik heb hem nog voor 650. En ik zie hier. Het is simpel, maar ik heb privé. Het is een bed wat redelijk goed is. Ik ga een fan. En ik heb een badkamer. En voor nou vind ik dat helemaal prima. Squalleroiske! Ik ben al jongens, want ik ben jongens van ik ben toch kapot. En we gaan zingen naar het park. En dat is aan de andere kant. En hier in het park ben een heel soort groepen erbij. Maar alle hebben hun eigen kleurlijke shirt aan. Het is gewoon een soort van pretpark. Ik ben mooi even een stukje aan het rennen geweest, langs de kust zeg maar. Langs het Fort Koetsie. En dan ben alle hier krijgen we net, maar er zijn alle standjes, winkeltjes. Al je wordt hetzelfde een beetje. En dit is het strand. Maar je loopt niemand, dus dit is net het strand wat ik verwachtte hier. Maar het is op een of andere manier helemaal prima. Ik hoor je dus ik net heel lang te brullen, net om het strand, maar het is een orenvijf dan ik dacht hier. Maar ja, vind ik eigenlijk helemaal niet erg, want dan kan ik mooi terug naar het volgende plakje. Check. Hek voor het koetje hand. Dit vind ik dan wel weer heel erg leuk. Mijn eigen voelde er de vierde al op. Jee, engelenvleugels. Maar het leuke is, wat je bijstiet, deze dingen binnen makken, deze vleugels binnen makken van 216 slippers die het voelen binnen ons strand. Dus van troep. Hij is wat mooi maken. Wat leuk. Dit vind ik wel mooi. In Thailand hier dit apparaat. En hier betel je 2 roepje en dan is de bewegingskast tegen. Dan vertelt die man hoeveel het weegt. Dus gooit die horen gewoon te pieken van het ijzervet in de natuur. Maar zo werkt dat hier. Even een leuk momentje delen. Ik ben op pin. En dit is heerlijk. Want dit is een hapje. En de airconditioning. Lekker.